56 hierwenten in Arnhem en Holwert gingen of binnen al in de vlakte. Verspraat hoe beide dwarpen komen er dan in totaal 46 nagelnaaie levensloopbestendige wenten van thuiswonen van waarom. Tjen je nou voor de Sontje, Lietse oude bejaardenwensjes eigenlijk. Die zoals je zeggen, nou trodden wij meer sloopt worden. En werd wij uiteindelijk 8 levensloopbestendige woningen voor waarom zetten. En verderop in de stritten, dat kun je zo net zien, maar verderop in de stritten hebben we nog 12 gezinswoningen. En met deze mensen hebben we ook de instemming kregen dat wij de woningen uiteindelijk slopen kunnen. En daar zullen we beginnen volgend jaar uiteindelijk zetten om te slopen. En ik daar komen 8 levensloopbestendige woningen. Naast dat er op meerdere stikken groen 8 nieuwe wenten pleert worden zullen, bloot er ook rond de oer voor een optie tot nijbouw door particulieren. Bij de WMR hebben ze het maar druk met de sloperij in beide dwarpen. Het wordt gesorteerd, het hout wordt gesorteerd, de bouwen slopen, ieder gaat eruit en het punt wordt scheen. Het wordt recyclen wordt al je wegbroek. Maar ja, zo scheen mogelijk de bedoeling. En vol dat wat? Ja, het kapje er een beetje bij horen en dan gooi je maat erbij, die stikt een beetje, dan gaat het wel leuk. Hè? Een van de bewoners van de nieuwe levensloopbestendige wenten in Arnhem, die dus nog uit de groen stamt worden matten, is Marijke Kloosterman. En die volgen de zaak met een soort belangstelling. Hartstikke mooi. Ja, ik vind het wel weer een nieuwe ervaring van mezelf om weer in een oorhoeske te komen. En ik vind het hartstikke leuk om dat mee te maken naast hier in het dorp. Want de zo'n 20 wenten die het noodje in de vlakte gaan in Arnhem, binnen zo langzamerhand wel on vervanging ta. Het is wat oud en er komt stadig om kwamen er wat gebreken aan in hoekjes. En dan kies dan wel weer een renovatie. Maar ja, nou er weer wat nieuws komt, daar heb je wel zin om. De sloop van 29 wenten in Holwert had echt wel wat voor nierde, maar daar draait de jong zijn hand net voor om. We slaan nog 2 weken om, de hele prioriteitsbest moet er eerst uit. Je moet wat schenen, het dak moet schenen, de geveltje eruit. Dus dan ben je samen weer 2 weken verder, maar ja, wie nou zo een weekje omspannen, dan ligt het al heel oorstadig. Voor thuis wonen binnen de wisselingen op de joerdijstige huizenmerk een vrij grote uitdaging. Maar ook de toekomst met bevolkingsaanname in deze regio zorgt voor creatieve keuzes. Zo flexibel mogelijk product willen we omzetten. Weet je dus een zo groot mogelijke groep mee betjennen kunnen. Om dat risico op leegstand, zo liefst mogelijk te maken. En wat we dus echt doen is, we bouwen toch echt iets minder woningen weer om.